Het is maandag 28 oktober, de dag dat Bjemmen, vrachtwijn, boten, Hoezen en de Friezen het flink voor de kiezen kregen. En het wie ook de dag dat de KNRM in Haas krijgt maar dit waar een oefening die. En deze tweet waard Joet Wolf verstuurd. Ja, een hele goeioen en welkom bij Bient nou. De beelden binnen natuurlijk. Het wie een roegedaai in Friesland. Haast oeral kon Bjemmen om. Dakpalmen vliegen door de lucht. Bussen en treinen die rieden net meer. De meldkamer rekken oerbelesten. En in Opstelon wie nevens de burgemeester spraken van een chaos. Aan tafel Tjitse Verbouwen van Unive-verzekeringen en commandant Marco Hogeveen van de gemeentelijke bronwacht in datzelfde Opstelon. Welkom heren bij de drokke dag hoorn. Je hebben echt een soort op Strittenwest. Wat wie nou jouw eerste melding, Joet, weet je heen moesten? Nou, de eerste melding die ik binnenkreeg, dat we toch een telefoontje, verontrustend telefoontje van het gemeentehuis. Dat het de toch wel om mij ging en dat er een dikke BM in de tuin van het gemeentehuis omvallen wie op de correct verbouwde rietzeel van Opstelon. En ja, als je dan weet dat die BM in Trosnede ongeveer een oorlog meter binnen, dan is er toch wel roeg om mij gang. Wat zou je dat? Dat is zo'n dikke BM? Ja, zo dat BM die staan al 10 jaren vanzelf op dezelfde plak. Die hebben van alles al trostaan. En als ze dan joert op zondag op hier toch omvallen, ja, dan is er toch wel wat bad. Verklaart dat ik de paniek die jouw burgemeester heen, Ravenstein, die zei ja, het is chaos hier. Ik heb begrepen dat uw burgemeester inderdaad een chaos neemt had. Boetendoor wie het een chaos. Op dat moment wie ik toevallig correct onderwijs van de vergadering in Ljouwert waarom naar Oertrup daar. En heel bij Oertrup in het Opstelons gebied kon ik weer omkeren omdat de dik blokkeerd wie. Krijg op dat moment kreeg ik dat telefoontje, dus uit de Zwijgwij. En ik ken mij dus de woorden van die burgemeester kan ik me heel goed voorstellen. Want als je dan zegt wat er in het boergebied als je naar beneden kwam is, wat voor takken dat er naar beneden kwam binnen, wat voor bjem dat er rondwartelen binnen. Het wie inderdaad boeten op stritten, op dat moment ik even een chaos. Viel je dat ook bij de mensen die je helpen moest? Nee, wat dat betreft, ik heb bij heel goed oorlog gehad op gemeentehuis. Ik multidisciplinair hebben de boel goed Wat is dat, multidisciplinair? Met de diverse disciplines om tafel zitten om de regie in politie, bronwacht, gemeente. Politie, bronwacht, de boetedienst van de gemeente, uw ambtenaar openbare orde en veiligheid. Dus goed afstemmen, wat is de precies gewoon, waar zitten de knelpunten. En als ik nog zo naar de berichtjouwing die ik weer omkring ga van de telefonistes van de gemeente, die zijn ik van de wie
alom begrip ik van de inwoners. Ja, maar wat gebeurde er uit jou bij een pleetskamer met een BM op een dak lag of op een auto? Tuurlijk, dan is het toch emotie? Dan is het in die zin even emotie, maar de klap is al west. En als je dan en dat ben ik de taak vanzelf van de dames, de vaak ondankbare taak dat ze dat soort mensen helaas teleurstellen moesten, want we konden net oorlog tegelijk wezen. Als je dan toch het begrip krijgt van de inwoners, van ja, we kennen het woord tegelijk wezen, maar zodra we de hand vrij gaan, dan komen we zeker even wel om te zien of we nou wat van je betekenis kennen. Ik heb van de dames begrepen bij het gemeentehuis dat die een en al begrip in ieder geval kregen van de inwoners. Nou, dat is noffelijk. Ja, dan komen we bij een paniekgeval, want uiteindelijk gebeurt het je. Misschien een BM op je auto of wat dan ook, dakraad. Ja. Dan komen ze bij jou, Bauma, van de Unive Verzekeringen. Hoe paniekerig wie het BM op het kantoor? Nou, paniek is net de west, maar wel alle hands aan dek. We wisten natuurlijk zo'n het weekend dat er wat te baren stier. Er waren alarm is ik al jong. Dus dan is alle hands aan dek en alle beschikbare personeel wordt dan inzetten om achter de telefoon te zitten. Want even natuurlijk, normaal krijgen we hoeveel meldingen op een dag? We krijgen een normaliter binnen Friesland op zo'n kantoren krijgen we tussen de 150 en 400 telefoontjes op een dag. Dat wie er nou goede 1300 aan het eind van de dag. Dus ik heb verschillende mensen gezien die wat eerder eren hier als dat ze horen. Elk die met een telefoon aannemen koe die moest? Ja. Ik heb zelf ook nog een aantal mooi eruit, maar vooral coördinatie in handen houden om zo vol mogelijk mensen aan de lijn te houden. En met name het punt 12 uur tot 1 uur weer echt een hechtepunt. Nou, normaliter gaan de meesten dan even een hele uur kan pauze. Nou, dat hebben we uitgesteld of ze behind mogelijk houden om zo vol mogelijk leden toch te staan te kennen. Nou, wat zijn de mensen die het opbellen? Hoe winnen ze? En wat winnen de klachten? Nou, er zijn een heel soort BM omwaaid. De BM zit nog volop in beleid. En een heel soort BM die het omwaaid zijn of op een auto of op een woning of op een bedrijfsgebouw. In je voorbeeld zie je van de BM omwaait op een woning en er hongen een aantal toeken in de slipkamer. Oh ja. Nou, meestal wil jong natuurlijk ik wil graag op bed. En dus dan wordt er in oerles mooi de verzekerde wordt een oornemer inschakelen zodat de boel stutten worden kan, dichtmaken worden kan en dat de meesten toch jong werden een beetje noffelijk op bed gaan. Ja. Ik wil eerst maar Jonathan, wat je dan wat maakt. Een beetje in de serviceachtige praktijk. En dat je nou jong thuiskomen en je zorgt in één keer dat de pan lezen er al, je hebt misschien wat wetterskeer of nou, neem maar op. Ik wil nou eerst even met jou nog even naar een punt waarvan wij tochten hier en ik tocht ik 4 augustus, deze zomer. Een famke komt omdat een BM in een wervelstorm op een caravan valt. Het dat nog bij je in het achtergrond zitten, Joet? Ja, zeker. Dat zit u nog diep in geheugen vanzelf. Met name bij de eenheid uit de Griekwij. Ja, Lippenhuizen, daar gebeurde het op de camping. Lippenhuizen, wie het barren inderdaad. Dat het op de jongens in de Gediek een hele diepe invloed hadden. En als je nou weer confronteerd wordt met zo'n hudde wien, met een protestgeer, dan speelt dat altijd mee. En wat hebben die jongens benauwd, West? Kun je mij dat vertellen? Hebben ze bij je geweest om te zeggen, goh, ik zie toch weer dat gevoel hier weer? Nee, dat signaal heb ik net horen, maar je krijgt op deze manier wel respect voor de natuurkrachten. En daar hou je wel rekening mee. En dan gaat het in eerste instantie ik voor uzelf vrienden om eigen veiligheid. Vandaar ik dat wij hier en daar dieken uitzet hebben om gewoon te voorkomen dat er verder scheer of mogelijk slachtoffers vallen zongen. En wij hebben merken vanmiddag, en dat vind ik dan heel betreurenswaardig, dat gewoon mensen gewoon hekken op de site zetten of lintjes voortheljen, omdat ze er toch erop willen. En dan denk ik, mensen, je neemt nou risico's. Misschien het is van jezelf, maar ik voor oren mensen, door dat net. Nee, want hier het gebeuren kind, maar deze stwarm, maar deze zaken die naar onder elkaar binnen. Nou, had ik nou achteraf ik de beelden zocht, en een van de beelden die zei ik toevallig op het internetsite Woordnet. Ik weet dat ook de concurrent neemt. Nou, maakt het niks uit. Mooi voorbeeld, een voorbeeld in ieder geval van een dikke BM die op een auto vallen is in de Wilgen. Waarvan ik zeg van nou het is een wonder dat er mensen zelf nog heel uitkrapen binnen. Dan denk ik van nou, we zijn toch bij een engeltje op schouder gewoon dat we op deze manier er toch weer van uitkomen. Want dat beeld van die BM op die caravan, onschuldig famke, dat gaat net gauw. Dus dat ben je net samen kwijt en dat voor
zeker voor hulpverleners die daarmee geconfronteerd binnen, kan dat jaren worden om dat inval plak te gaan. En ja, die schrik die ziet er vanmiddag ook wel even in toen we de melding kregen van die BM in de Wilgen. Altijd maar goed ouderend. En we zijn heel blij en heel gelukkig dat de meesten er zelf wel uit kwamen. Nou. Ja. Nou, je kun je net verzekeren. Het zijn dat soort ongeluk. Dat kan net, maar wel van je auto of van je huis. Een paar praktische vragen. Ik kom thuis en het stek luidt om. Ken ik dat bij je mintje? Ja, dat is... het bondje hef of net? Het bondje hoeft net. Wij willen ook al graag dat het even in oerlees muziek gaat. En dan is het afhankelijk van de hichte van de skiën. Wordt er zo van, leer het maar maatje. Of we willen graag even een opgave ervan hebben. Maar dingen die direct repareerd worden moeten, of een neetvoorzieningen, die kan meestal alle minuten doen. Want we willen graag dat meestal net meer skiën krijgen dan dat ze nou al hebben. Oké. En ben je op een auto? WA-verzekering? Ja, ben je op een auto, WA is heel sneu, maar dan is de auto zelf net verzekeren. Dan zou je bedenken kunnen van ja, maar het is in zijn BM en kan ik die net aansprakelijk stellen. Nou, dat is heel lastig, want dan moet er al sprake zijn van nalatenschap. Maar je krijgt die dus gewoon uiteindelijk net, want dat is heel simpel. Als de auto alleen een WA verzekerd is, dan is dat het risico wat je naam hebt om alleen aan de auto WA te verzekeren. WA plus? WA plus wel. Dan is daar valt zwarmdekking onder. Okay. En bij ons is het zo van dat ik net ten koste van een claim geeft. Nee. Het dakpan, heel soort mensen hebben daar les van. Ja. De siepelt wetter in de 100 verzekerd? Ja, het valt onder de woninghuisverzekering of onder de inboedelverzekering. Okay, dat is dus heel duidelijk. En, maar verneem je dat ik bij de mensen niet bellen dat ze dat weten? Of hoe gaat dat? Nou, mensen die hopen en verwachten natuurlijk wel van, dan dit is een zwarm. Als je het hebt over een onzeker voorval wat verzekering dan verbinden, nou dan is dit absoluut een voorbeeld. En daar ben ik verzekeraar voor, dus daar stem ik voor. Ja, en als je nog jong thuiskomt, kun je dan nog bellen? Ja, er is net een termijn dat het binnen een dag, binnen per uur moet. Er is een wettelijke termijn van 4 hier als het verjaart. Nou, 4 uur is wel heel lang. Maar we willen ook graag de melding weten op het stuit dat die bekend is. Maar het kan best wezen dat er in de een van de week of volgende week pas de skiën onder de jacht komt. Als zijn wij net moeilijk goed doen, dan nemen we dat in behandeling. Waar maar we ontdenken dat een schatting toch? Ja, het is maar de vinger. Maar, nou, een voorzichtige schatting in uw werkgebied is dat er 1 miljoen skiën is. Maar nogmaals, dat is een hele voorzichtige schatting. Van Jim alleen of van heel Friesland? Dat is van Friesland. Van heel Friesland, 1 miljoen skiën. Ja. Oké, wat zul je morgen dan? Morgen is even de balans op maatje. Ja. Thuis alles goed trouwens? Nou, ik zit mij het voorval dat mijn trein schier nog dakloos binnen, want het hak leidt in de sleert. Oké, goede verzekering? Ik hoop dat ik goed verzekerd ben, maar ik moet mijn tussenpersoon nog even daarover contacteren. Nou, dus, laten we in ieder geval die conclusie loeken. Hoe slim het ook is, een heel soort skeer en bedreigend, maar geen menselijke slachtoffers. Okay. Heren, tegen dank voor de komst naar de studio en ik voor de service die je brengen in het uitlezen hoe dat zit, ingewikkelde materie. Aanstel heb ik hier contact met waarman Piet Paulusma. Dan gaat het over de rol die hij hier bij het aankondiging van het waaralarm. Nou is het eerst tijd voor wat anders, want over oorlog weekend gaat op het Noordelijk Filmfestival de omroepserie De Kate in première. Een serie over vriendschap op het platteland, betocht toch regisseur Mirjam de Wit. In Bient laten we deze week zien hoe het leven in De Kate echt is. Nou, dan ben we in de jeugdgate van Duinem. En hier hebben ze in 15 jaar hebben ze hier alle lief en leed met elkaar gedeeld. Ja, ik heb wel echt dat vriend. Ja, knappe foto's. Ja, even wegwerpen. Massem. Maar je had de tinten nog. Oh, ja. Mansie. Nou. Ja, dit is al de eerste week wie dit. Ja, de eerste week inderdaad. Okay. Dit is nog vrij uitkomen met die kerst. Je maakt hier in de fik of Wij hebben hier de caravan. En die is hier in 1990 in die gekomen.
En dat is vregen toch jongens en toch hun eigen band, als die wel steen komen. Toen waren wij er wel voor, want dan hebben wij dus jeugd op je eigen hier, en dan hebben we naar wat zicht en dan hebben we daar ook nog wel wat beetje invloed. Nou ja, invloed op hem, maar dan weten we wat ze binnen. Maar het had hier 4 jongen in de week, had je was 4 jongen in de week. Toen was het vreeds, neus en snuis. En dan zitten ze hier, die ene ziet een speeltje dan, de andere ziet je wat de kaarten, nou wat dit en een verhaal. Maar iedereen is zijn eigen bezigheid hier. We zijn hier aan de tafel zitten gegaan en we zeiden van nou, jij bent verantwoordelijk voor het rijden en zeilen. Jij bent het aanspreekpunt en wij het laatste woord. Geen overdadig drankenbroek. Dus er wie geen sterke drank, dus er moest altijd fris zijn en wat bier. En iedereen moet welkom zijn, dat is het belangrijkste. En dat is een plak voor iedereen. Van oud 15, 16 jaar, dat weer er wel bij. Jongeren moeten weer net echt. Maar wie de mooie tijd, nou, toen je me nog net kwam. Ja, het wie uit reuring in de tent op hier natuurlijk. Nou ja, en daar houden wij natuurlijk ook wel van. Ja, ik ben in die leeftijd. Ja, dus, en je wat maar je ben ik opgroeien. We hadden een soort, maar je ben dient. Het wie gaat gezellig, dus, het is nooit verkeerd. En had er een gewoon dus helpen moest, dan helpen ze ik wel, dus zo wie dat. Ja, dat ben de mooiste. Als je sliep vallen, dan regen. Maar dit is die Poolpiste. Hij wist dat het mooi was, man. Nee. Ik zei, ik denk wel... Dat mocht ik net. Ja, maar dat twijfel ik Dat was wel. ook echt. Ja? Dat was jouw vriend gezet, toen wij het God, die man ook. Ik weet het bij, zeker maar niet. Vind ik nooit weer. Je bent er jong toch? Ja. En die jongens zijn hartstikke positief. Die famkes en die jongens en famkes. En mooie gesprekken. Nou, ik kan je niet vertellen. Het is maar goed dat we deze serie jeder opname hebben. Want wat je achter me zeggen en wat je hier ook zeggen. Dit is de oer van de keet naar de stwarm van Joet. Ja, morgen meer oer het leven in de keet. Het echte leven in Deinem. Ja, nou skekel ik naar een man daar die het Joet ook heel druk had. Dat is dus eigen waarman Piet Paulusma. Ja, goeie Piet. Hoe laat ziet de stoon nou eigenlijk van de morgen in de pyjama voor de computer? Nou, dezelfde tijd als oors kwartier voor 6. En dat is elke maand iets zo. Maar nou juist Joen en nou juist Roedai wist u uiteindelijk wel, nou dit kan het meer misgaan of er komt iets zuidelijker te lezen of iets noordelijker, maar het gaat mal. Maar dat heeft dus wel slipt. Als we nou zeggen naar deze dag in het verin, wat is nou nevens daar dan het meest aparte on deze stwarm? Nou, deze storm, dat begint eigenlijk dit weekend al, want dat begint juster. En dat wie een lietse depressie die tot ontwikkeling kwam en in die ontwikkeling al een soort ellende bracht in Engeland, de kust van Frankrijk en dan op de US. En meestal heb je een stormdepressie lezen en dan is die er en dan weet je, nou, dit wordt een echte zware storm. Nou, waar ik een zware storm, maar het maakt het deel uit van een gebied met meer lege drukgebieden. En wij liggen aan de onderkant en daar weer het rekken. En als dat juist in wat van tempo dat ging, ja, dan zeg je van, nou, dit is toch een hele aparte situatie. Ja. Ik wil even maar die hebben hoe dat waaralarm. Hè. We hebben verskaten keren dan waren van alle hier waren er alarms betocht, dan wie het weer dit en dan wie het weer dat. En dan kwam het net uit. Wat is die rol in het bepalen van zo'n waaralarm? Ja, nou ja, het KNMI belt een aantal bedrijven in Nederland die zich wandelhouden uit waar, onder andere ik. Elke keer als ze een alarm of een waskoging uit Jan willen, van oranje tot mooie reed en geel. En oranje en reed zijn dan bepalend. En dan bel je ze en dan zeggen ze, wat vind je hem? En dan vullen we een formulier in en dan wordt er op een gegeven moment een beslissing maken. Dus juster hebben we al 2 keer contact gehad, KNMI en ik, en van de morgen nog een keer. Wie er toen nog een verschil van mening?
Nee, eigenlijk net. Eigenlijk zien wij voor deze situatie net echt een verschil van mening. Ik ben juist al begonnen te waskoken van de stwarm of zwierenstwarm. Maar het ware alarm wordt opgenomen met ajoen. Juster is al oranje ajoen. En van de morgen is dan reet ajoen. Nou ja, daar weet ik het niet meer eens. Ik zei ja, dat ken ik net hoors. Nee, maar klopt het? Dat is toch nog wel een aanpassing die je hebt omdat stikken van de afsluit die ik er net bij zie? Nou, ik heb juist te melden van, hey jongens, houden even rekening mee. Die kop van Noord-Holland en die Ostel die ik er nog bij. En een pad van Friesland. Want het is juist bekend dat toch de hoeken, Den Helder, het noordwesten van Friesland, noorden van Friesland, die maar de Eilanden, Vlieland, Skielge, Texel, de meeste wind krijgen zo'n. Nou ja, dat is hoe het ik bad. Ja, en wat als dan just nou, we zien al je verhaal van Jontje 90, Jontje 90 weer de laatste keer van zo'n stwarm. Wat is die gevoel? Wie dit echt een hele unieke stwarm wat dat betreft? Ja, ik vind hem wel uniek. Hè? En dat heb ik wel juist aan de meesten die bij iemand wordt komen binnen. Of bij ons op radio wordt komen binnen en op televisie. Het bad net zo vaak dat je zoveel krijgt tolwust zien komen in de provincie, oer de provincie. En die krijgt jochen, de gemiddelde krijgt jochen. Dat is stwarm. Maar uitzitters in krijgt 10, albe en tolbe. Die lijkt oer een grutpad van de provincie. En daar trok ik die skeer natuurlijk. Ik omdat de biem vol mijn blijheid zitten volle zwidder. Maar het is wel een hele stevige stwarm. 90, daar is hij mooi te vergelijken. En als jong en de cijfers al je bekend binnen, dan weten we op welke plak die komt. Maar het is wel een extreme storm. Ja, nou, we hebben nou mooi met je in live contact. Oren keer komt ze maar lekker weer in de studio, maar er mag nog orenzaken van ik voor SBS en zo. Maar bedankt eens even wat meer duidelijkheid Jan Woest over nou, deze storm en hoe uniek die weer. Piet, goeie nog verder. Ja. Hè? Dankjewel. Mooi. Maar Piet, eindig wie deze bient. Het wie toch weer een hele bijzondere op deze man. Die verleden week hier we de bron. Nou hebben we dus het zwarmnijs. Nou, morgen is bient er weer. Denk ik op een hele gewone wijze. Maar dezelfde mensen die hier zitten. Van nou nog een hele noffelijke jong verder.